belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Volgens het bestuur van de politievakbonden SAP en NHPB is de maat vol. Gisteren hebben ze geprobeerd om tafel te zitten met minister van Justitie Quincy Girigori. De vakbonden wachten al lange tijd op een beslissing over een juridische positie. Girigori gaf gisteren echter aan niet om tafel te willen zitten. Daarop lieten vertegenwoordigers van de vakbonden weten dat ze genoeg hebben van de houding van de minister. De leden van de vakbonden gaan zich nu beraden op mogelijke acties. Minister-president Eugène Ruggenaat is tevreden met de uitspraak van de Raad van State. Die bepaalde dat het bezwaar dat Curaçao heeft gemaakt tegen de aanwijzing die de Rijksministerraad in 2019 heeft opgelegd, gegrond is. En daarmee moet de aanwijzing worden ingetrokken dan wel aangepast. Op 1 punt heeft de Raad van State gezegd dat Curaçao daar nog wel aan moet werken. En dat is de aflossing van de kortlopende schulden aan het Algemeen Pensioenfonds van Curaçao. Die moet uiteindelijk in 2022 zijn afgelost. João Plet is de nieuwe fractieleider voor de partij MAN. Hij volgt daarmee Elsa Roosendaal op. De plaats van Roosendaal wordt ingenomen door Yves Koop, die vandaag zal worden beëdigd door de gouverneur. João Plet is de jongste van de 5 leden van de MAN-fractie, toch is hij verkozen tot fractieleider. Aanstaande maandag begint de verkoop van het vuurwerk op Curaçao. De inrichting van de verschillende verkooppunten heeft de afgelopen dagen al plaatsgevonden. En er is ook al streng gecontroleerd. Niet alleen op de veiligheid rond het vuurwerk, maar ook de veiligheid rond de coronamaatregelen. Zoals bekend wordt op Curaçao vuurwerk verkocht van 27 december tot en met 31 december. En bij alle verkooppunten moeten de verkopers zich houden aan sociale afstand en aan de hygiënemaatregelen. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. De Vereniging van Casino-eigenaren op Curaçao heeft hulp gevraagd aan de overheid. Zoals bekend mogen sinds 1 december de casinos op Curaçao niet open vanwege de coronamaatregelen. Maar er is hulp nodig om te overleven, zo zegt de sector. Minister-president Eugène Ruggenaat zei eerder deze week dat er overleg is met de sector om te kijken of de casino's onder bepaalde omstandigheden toch open mogen. Kerst is in aantocht, maar dat betekent niet dat er minder gecontroleerd gaat worden. Dat is de boodschap van de politie en de dienstinspectie van het ministerie van Economische Ontwikkeling. Ook tijdens de feestdagen zullen de controles doorgang vinden en wordt er gekeken dat er geen alcohol wordt geschonken op straat en dat mensen zich houden aan de geldende coronaregels. Nederland en Sint Maarten hebben alsnog een politiek akkoord bereikt over de 3e tranche van de liquiditeitssteun. Nederland leent aan Sint Maarten een bedrag van ruim 60 miljoen gulden voor de periode van 1 juli tot eind van dit jaar. Daarnaast wordt 60 miljoen gulden beschikbaar gesteld voor een nieuwe gevangenis en andere verbeteringen aan de detentiesituatie. Het akkoord volgt op intensieve onderhandelingen sinds de Rijksministerraad van afgelopen vrijdag, maar eigenlijk is al sinds juli onderhandeld en dat ging soms erg moeizaam. In ieder geval heeft Nederland nu met zowel Curaçao en Aruba en Sint Maarten een akkoord bereikt over de 3e tranche van de liquiditeitssteun.
Alle medewerkers van Extra Journaal wensen u een heel prettig kerstfeest. Bedankt voor de interesse in het afgelopen jaar. De volgende uitzending van Extra Journaal is 28 december. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.